de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Genade en vrede zij u van God onze Vader en Christus Jezus onze Heer. Amen. Gisteren, zusters en broeders, vierden wij het hoogfeest van Allerheiligen. Vandaag is het Allerzielen. Die tweedeling is mensenwerk en wekt de suggestie dat wij weten wie in de hemel is en wie nog niet. Maar dat is mensenwerk. God is liefde en die wil niet dat iemand verloren gaat, dood of levend. Wij gedenken vandaag onze doden. Alle doden. Want God wil niet dat een mens verloren gaat. Wij noemen de namen die ons dierbaar zijn, namen ook die anderen dierbaar zijn. Maar wij mogen ook de namen niet vergeten van hen die geen naam hebben, die naamloos zijn gestorven, omgekomen, verdwenen in de nacht. Wij noemen vandaag al die namen, omdat God niet wil dat één mens verloren gaat. Niet voor de dood heeft Hij ons geschapen, maar voor het leven. En daartoe reikt Hij ons dagelijks de spijs, de gaven van brood en wijn. Leven, zijn leven, voor ons gegeven in Christus. Opdat niemand verloren zou gaan. Gedenken wij in die geest onze doden, alle doden, en ontsteken wij in deze viering bij het noemen van hun namen een kaars in het geloof en met de vurige hoop dat geen mens zal vallen uit Gods hand, maar dat zij wandelen mogen in zijn licht. In het besef dat in ons leven duistere hoeken en gaten zijn, beginnen wij deze viering met de bede om vergeving en ontferming. Heer, ontferm u over ons. Wij hebben gezonden. Toon ons, Heer, uw barmhartigheid. En schenk ons uw heil. Mogen de almachtige en barmhartige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden tot eeuwig leven. Laat ons bidden. Gij levende God, die schept en herschept, u vertrouwen wij toe, allen die ons zijn voorgegaan in de dood. De namen die ons dierbaar zijn en de velen die naamloos zijn gestorven of vergeten. Laat hen niet vallen uit uw hand. Maar blijf gedenken het werk van uw handen en breng hen thuis bij u, door hem die met ons
en voor ons de weg is gegaan, Jezus Christus onze Heer, de levende bij u voor tijd en eeuwigheid. Amen. Uit de profeet Jesaja. Op die dag zal de Heer van de hemelse machten op deze berg een gastmaal aanrichten voor alle volkeren. Op deze berg zal hij de sluier verscheuren die over de volkeren ligt en de doek die alle naties bedekt. God de Heer zal voor altijd de dood vernietigen. Hij zal de tranen van alle gezichten afwissen en de schande van zijn volk wegnemen van heel de aarde. Want zo heeft de Heer besloten. Op die dag zal men zeggen, dat is onze God. Wij hoopten op hem en hij heeft ons gered. Dit is de Heer op wie wij ons vertrouwen hadden gesteld. Laat ons blij zijn en juichen om de redding die hij ons heeft gebracht. Woord van de Heer. Lezing uit de openbaring van de heilige apostel Johannes. Ik, Johannes, zag een nieuwe hemel en een nieuwe aarde. De eerste hemel en de eerste aarde waren verdwenen en de zee bestond niet meer. En ik zag de heilige stad, het nieuwe Jeruzalem, van God uit de hemel neerdalen,
schoon, als een bruid die zich voor haar man heeft getooid. Toen hoorde ik een machtige stem die riep van de troon: zie, hier, Gods woning onder de mensen. Hij zal bij hen wonen, zij zullen zijn volk zijn. En hij, God met hen, zal hun God zijn. Hij zal alle tranen van hun ogen afwissen en de dood zal niet meer zijn. Geen rouw, geen geween, geen smart zal er zijn, want al het oude is voorbij. En hij die op de troon is gezeten sprak: zie, ik maak alles nieuw. Ik ben de Alfa en de Omega, de oorsprong en het einde. Wie dorst heeft, zal ik om niet te drinken geven, uit de bron van het water des levens. Wie overwint, zal dit alles krijgen. En ik zal zijn God zijn en hij mijn zoon. Woord van de Heer. De Heer zal bij u zijn. De Heer zal bij u zijn. Evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. God zij u, Christus. In die tijd sprak Jezus: ik ben het levende brood dat uit de hemel is neergedaald. Als iemand van dit brood eet, zal hij leven in eeuwigheid. Het brood dat ik zal geven is mijn vlees, ten bate van het leven der wereld. De Joden geraakten daarover met elkaar in twist en zeiden: hoe kan hij ons zijn vlees te eten geven? Jezus sprak daarop tot hen: voorwaar, ik zeg u, als gij het vlees van de mensenzoon niet eet en zijn bloed niet drinkt, hebt gij het leven niet in u. Wie mijn vlees eet en mijn bloed drinkt, heeft eeuwig leven, en ik zal hem doen opstaan op de laatste dag. Want mijn vlees is echt voedsel en mijn bloed is echte drank. Woord van de levende God. Thank you.
Laat ons nu samen in geloof bidden. Voor de kerk, om bezieling en vernieuwing. Dat gij zij Gods woord van leven met hart en ziel verkondigt tot troost en bemoediging. Laat ons bidden. Onze wereld, om een keer in de spiraal van oorlog, geweld en hongersnood, om wegen ten leven, dichtbij en veraf, om wijsheid en moed bij het overleg in Glasgow, om zorg voor de aarde en al wat er leeft. Voor de intenties ons aanbevolen en allen die wij willen gedenken en met name noemen. Jan Nijman, Reinier van Os, Annie Emmerich Kuppen, Leo Emmerich, Jan en Frida Welten, Marianne Welten, Joep en Wil Busdorf, Pater Nico Wesseling, Etty Monkhorst, Winnie van der Aard. Jan Maassen, overleden ouders en kinderen Pekel Haring, Bernard Heiting, Truike Karthuis Evertsen, Mies van der Hagen, Madeleine Schoenmakers Wenten, Jos de Waard, Adelbertus en Jansie de Waard Groen, Gerardus en Maria Kortman Groot, Wies. Marlies van de Hulsbeek, Trees en Winfried Nijman Grippenhout, Antoinette Nijman, Antje en Petra Dankers, Frits Havermans, Gree en Jaap Wagensveld Molenaar, Ellie Jubitana Doornkamp, Hendrik Jubitana, Henk Jubitana, Jan Jubitana. Tini Bijen, Janneke Bregman, Wim van Renen, Georges Veld, Jacques Veld, broeder Nol van der Drift, broeder Frans Melkert, broeder Simon Laou, broeder Cor Dekker, broeder Martin Vleugel. Zuster Winfrieda Langedijk, Zuster Macaria Meijer, Koert en Elfriede Jacob, Manfred en Anneliese Jacob, Elfriede Schlesinger en Kanto Schlesinger, Anton en Beb Groenendaal, Albert Klaasens, Roelof Meijer, Cor Kleiker. Adrie, Hans en Irene Poort, Douglas Hamilton, Anthony van Zijl, John Versteeg, Bert Eeltink,
Agnes Kerkhoven, Tom Schama, Gerard Ket. Edith van Overbeek, van Liu Nien, Carla Steenhuis Gitsema, Johanna Fritschek Segers, zuster Lutgardus van Dongen, de overledenen van de familie Baltus, Juri van Babel en alle omgekomen vluchtelingen. Gedenk, o God, in uw barmhartigheid, allen wier namen wij u hebben toevertrouwd. En neem ons allen op in uw liefde, dat wij leven mogen uit u en naar u toe, door Christus onze Heer. Amen.
Bid, broeders en zusters, dat ons offer aanvaard kan worden door God, de Almachtige Vader. Mogen de Heer de offer uit uw handen aannemen, tot lof en eer van zijn naam, tot welzijn van ons en van deze kerk. Heer, aanvaard onze gaven en verhoor ons gebed. Neem de overledenen op in de heerlijkheid bij uw Zoon, die ons met elkaar verbindt door dit grote sacrament van zijn liefde, door Christus onze Heer. Amen. De Heer zal bij u zijn. De Heer zal u bewaren. Verhef uw hart. Wees er met ons hart bij de Heer. Brengen wij dank aan de Heer onze God. Hij is onze dankbaarheid waardig. Heilige Vader, machtige eeuwige God, om recht te doen aan uw heerlijkheid, om heil en genezing te vinden, zullen wij u danken. Altijd en overal, door Christus onze Heer. Bij hem vindt de wereld redding. Hij is het leven van alle mensen. Hij is de verrijzenis van de doden. Door wie de engelen die eeuwig staan voor uw troon, u vol vreugde aanbidden, koning en majesteit. Laat nu ook onze stemmen meeklinken in dit koor, wij smeken, en dat ook onze hulde wordt gehoord, als u ter eer dit lied wordt aangegeven. God onze Vader, wij danken u met heel ons hart, want gij hebt ons tot leven geroepen. Gij hebt ons bestemd voor het geluk in Jezus, uw Zoon, onze Heer. In hem zien wij uw goedheid en uw wil om ons allen te redden. Hij is het verlossende woord, uw helpende hand. Nooit willen wij vergeten hoe hij één werd met ons in lijden en dood. Onze last maakte hij tot de zijne. Zijn trouw werden onze. Blijvend zijn wij uw dank verschuldigd om hem. God onze Vader, wij vragen u, zend over dit brood en deze wijn de kracht van uw Heilige Geest, dat zij voor ons het lichaam en bloed worden van uw veelgeliefde Zoon, Jezus Christus. Toen het paasfeest op handen was, kwam zijn uur. Hij had de zijnen in de wereld bemind. Nu gaf hij hun een bewijs van zijn liefde tot het uiterste toe. In het bewustzijn dat hij van u was uitgegaan en naar u terugkeerde, heeft hij het brood in zijn handen genomen en zijn ogen opgeslagen naar uw God, zijn almachtige Vader, de zegen uitgesproken,
het brood gebroken en aan zijn leerlingen gegeven met de woorden: neemt en eet hiervan, gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij ook, toen zij gegeten hadden, de beker in zijn handen. Hij sprak de zegen en het dankgebed, reikte hem over aan zijn leerlingen en zei: neem deze beker en drink hier allen uit. Want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed, dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonde. Blijf dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van ons geloof. Gedenken wij Jezus Christus, uw Zoon, onze Heer. Zijn overgave in lijden en dood, de overwinning van zijn verrijzenis en de glorie van zijn hemelvaart. Wij bieden u deze gaven aan, het levende brood en de heilzame beker, terwijl wij vol vertrouwen uitzien naar zijn komst in heerlijkheid. Zend nu, Vader, de trooster en helper in ons midden, uw Heilige Geest. Wek de gezindheid van Jezus Christus in ons hart. Sterk ons vertrouwen, verruim onze liefde. Raak ons met het vuur van uw geest en breng ons elkaar nabij. Vrijmoedig in deze geest bidden wij uw Vader voor uw Heilige Kerk. Bescherm haar en leid haar. Geef haar vrede en eenheid over de hele wereld. Geef wijsheid en kracht aan Paus Franciscus, aan onze bisschop Johannes en aan allen die gij als herders in uw kerk hebt aangesteld. Gedenk in uw goedheid ook degenen die een bijzondere plaats innemen in ons hart en vergeet niet hen die door de dood van ons zijn ingegaan. Samen met heel uw volk, met de Maagd Maria, de moeder van de Heer, met de heilige Jozef, met de apostelen, martelaren en al uw heiligen, samen ook met allen ter wereld die op u hun vertrouwen hebben gesteld, vragen wij om uw barmhartigheid. Erkennen wij uw grootheid en brengen wij u onze dank. Door Jezus, uw Zoon, onze Heer. Thank you.
orden die Jezus ons gegeven heeft. Onze Vader die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden, op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood, en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Verlos ons, Heer, van alle kwaad, geef vrede in onze dag. Dat wij, gesteund door uw barmhartigheid, vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle onrust, hoop volwachtend op de komst van Jezus, Messias, uw Zoon. Want van u is het Koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Heer Jezus Christus, gij hebt aan uw apostelen gezegd: vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonden, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en maak ons één. Gij die leeft in eeuwigheid. Amen. De vrede des Heren zij altijd met u. Wensen we elkaar de vrede. Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd des Heren. Zie het Lam Gods dat wegneemt de zonden der wereld. Heer, ik ben het waardig dat gij tot mij komt, maar schreef en ik zal gezond. Het lichaam en bloed van Christus bewaren ons tot eeuwig leven. Amen.
Laat ons bidden. Wij zeggen u dank, Heer onze God, dat gij ons dit uur gesterkt en getroost hebt met uw woord en sacrament. Dat gij geluisterd hebt en ons gevoed. Houdt gij ons gaande in liefde en geloof op de weg die voor ons ligt. En breng ons en allen die ons dierbaar zijn thuis bij u, door Christus onze Heer. Amen. De Heer zal bij u zijn. De Heer zal u bewaren. Zegen u, de Almachtige en Barmachtige God, Vader, Zoon en Heilige Geest. Amen. En laten wij nu gaan in vrede. Wij danken u.